Nou, het is zo. Ik ben je al jaren bij Droegeham. En dan ben je bordoriënteerd op Drachten, dus we komen je gauw eens los. En alle keren als het weer omrieste, dan zegt je dat je nou, Anne, ik hou van je. In mijn beleving is het zo dat het stiert er al zo'n mensenheugen is. Hoe griezelig lang. En dan begint je echt te vragen van, hoe zou dat nou komen werden? Waar gaat dat erin zitten? En dan ging je plastic er wat op om van te zeggen. En dan denk je van, god, dit had wel diep zitten. Of heeg, krijg wat worsten. En ja, een soort een onbeantwoorde leefde waren. En dit weer een harte kreet om het toch oors te krijgen. Anne is je kennelijk geregeld loskan. Ja. Waar het ik west had, het kan een jongen west had, het kan ook een famke west had. En ja, het kan ook west had dat de verkering krijgt om weer en dat het zo geweldig weer dat de huwelijk het weten moest. Ja. Of het is uitreiken. En het harde leed dat weer zo verschrikkelijk, dat moest de hulpberaad ik weten. Ja. En je leidt je er wat om en, ja, en dan gaan er jaren voorbij. En dan ga ik echt, de laatste uur ga ik echt dat ik denk van, verduld, het staat er nog altijd. Nog even en het is voort, het staat gewoon minder. En het wordt destijds echt pontificaal, zou ik en zwaar erop staan. Maar voordat het voort is, zo graag weten willen van wat is hier van kan. Hier het nog wat worden. Is de verkering onrekken, is het onbleun. Misschien ben je nog wel jaren trouwd en Harold Grutte ben. En ja. Wie zal het zeggen? Het intrigeert jou. Ja, het had me in de besnijing, zeggen we dan. En ik zou het hartstikke mooi vinden als Anne, als die op een gegeven moment eens een keer reageert en neemt daar of neemt daar. Dus ook wordt mee praten willen. Ik denk dat ik net de enige ben die hem dit afrekent. Dat er een hele product uit deze regio binnen, nou, die daar wel aardig aan gaat, die daar wel eens een keer willen wonen. Ik zou zeggen, weet je meer van, meld je even. Er zijn vast een soort mensen die met deze hartekreet meeleefd hebben. En dat is een reactie waard.